Er is bij de vrouwen eens maar één vraag. Hoe gist jou Irene verslaan? Irene is Irene Schouten. De vrouw die de oranje 6 keer Nederlands kampioen waard. Ze is ploeggenote van Marijke Groenewoud. We willen als ploeg gewoon winnen. Dus ja, ik hoef net per se Irene te verslaan, denk ik. Maar daar wilst winnen. Ja, je wil als ploeg winnen, maar daar wilst ik winnen. Ja, tuurlijk wil ik wel winnen, maar we zijn hier om als ploeg te winnen. Dus ja, we gaan zien wat we daar aan het doen. Dus daar hoest Irene net te verslaan. Nou ja, het zou natuurlijk wel mooi wezen, maar we willen hier als ploeg winnen, dat is het belangrijkste. Kind dit seizoen net op voor Schouten. Want elke marathon dat zo'n meidie, die woen ze. En dus wordt er ook op de Jaap Edenbaan in Amsterdam naar Sjoen. Er ontstaat een kopgroep, maar zonder zowel Schouten als Groenewoud. De beide vrouwen zetten je haren varon het peloton en hebben de kopgroep eigenhandig waarom. Maar nog 1 ronde te gaan begint Groenewoud on de sprint. Maar Schouten der deun efter. Daar weer efter loert Merel Bosma op een gotsje. Als de vrouwen uit de laatste bocht komen, had Schouten meer snelheid. En dus gaat ze op voor haar zonde nationale titel op Riegen. Groenewoud wordt tweede en Bosma pakt het brons. Ja, iedereen zei van tevoren natuurlijk dat wij de sterkste ploeg winnen en dat wij het wel moesten. Ik denk dat we dat nou ook wel zien laten hebben. Ja, je riede net alle marathons, zelfs vanwege het lange baanrieden. Maar als je hem er binnen, dan win je hem zeker. Dan ben we wel aanwezig, ja. Dan ben we wel in beeld. Ik heb voor mezelf ook wel een goede sterke wedstrijd delzet en de vorm is er nog steeds, dus dat is altijd lekker om te weten. Na je weekend eigenlijk. Dus ja, ik ben wel tevreden met deze tijd. Irene en Marijke, die twee die zijn gewoon wereldtop. Je moet echt met zo'n fantastisch plan komen. Of ja, wij moeten heel erg geluk hebben dat ze misschien vallen of in een schuur trappen of zo. Maar anders dan is de derde plek het hoogst haalbare. Zeker. Ja. Dan inderdaad, kist dat bliert bij wezen. Dan is dat een mooie prestatie, toch? Ja, ik ben er ontzettend blij mee. Eigenlijk zouden we voor mijn ploeggenoot Esther Kiel rijden. Maar ja, Esther viel weg uit de koers en dan weet je gewoon dat je een andere rol op je moet nemen. En ja, dan word je derde. Dat is super mooi. Bij de mooie wil Jorrit Bergsma zijn Nederlandse titel van vorig jaar verdienen. Maar hij riet nou bij een orenploeg. En de concurrentie, die is groot. Dat heeft nog net echt mooi zitten, deze ploeg. Ik hier zelf ook wat vaker graag willen rijden, maar ik ben een PKC geweest, dus ik kon ook net rijden en een paar rare kaarten gaan in de ploeg. En, ja, het heeft al een wat zin zitten en ik hoop dat Joert het tijd giet keer. 10 marathons waren er onnota verrieden en nog geen 1 keer woon het Jumbo-Visma van ploegleider Peter de Vries. Nou, dat knaagt net, maar het is wel heel vervelend. Dus, maar als het zo knagen, zou het een negatieve impuls wezen voor mij en richting de ploeg. En dat mij nooit gebeuren. We moeten de kop rustig houden en we weten hoe goed we binnen en waar we het lezen lid en welke fouten we maken. En daar moeten we van leren. En we hebben te vaak met 3 man rijden dit seizoen in plaats van 5. Maar geen excuses, we moeten gewoon zorgen dat het beter gaat dan dat het ging. Maar knagen doet het zeker net en we zijn vol goede vertrouwen jongen dat we tot de streep aan daar mooi door voor die overwinning. Let op! Uiteindelijk bepaalt een kopgroep van Sontje Man wat het NK wint. Jorrit Bergsma zit er ook in, maar hij kan het tempo van de koprenners net volgen. Ja, ik zit even te kloten met een van mijn Saarlander en we zitten op een gatje. En ja, een orenploeggenoot die demereerde op van koppen gewoon. En daar werd in een oors van Saarlander weer doorheen, dus het voelde niet meer stil. Dus ja, en bij mij weet ik een beetje de scherpte er wel wat van nou. Dus ja, ik maak dan gewoon wat een foutje en dan zit je op een gat en ja, dan lees je eruit. Jumbo-rieder Mats Stoltenborg springt voort uit de kopgroep. En maar nog een hele ronde te gaan riet er nog altijd op kop. Zo die eerste overwinning van Jumbo-Visma er dan aankomen. In de laatste bocht wordt Stoltenborg dogs voorbij rijden. Robert Post, een orenrieder van Jumbo, beziekert het dan nog in de sprint. Maar hij laat het uit zien. Evert Holwerf van Team Reggeborg. En
En dus is het voor de 11e wedstrijd op Riegen dat Jumbo-Visma geen marathon wint. We gaan hier wel heel graag winnen willen. Misschien iets meer dan standaard, omdat we er nog voor de 11e keer correct naast zitten. En ja, dat is wel heel vervelend. Makkelijk zat. Dus symbolisch, dat zoek ik het net niet meer willen. Het is misschien in alle realisme datgene we hebben dan staan. Hè. En als het dan een oor beter is als u, in dit geval even in de sprint. Ja, dan kan ik nog net zeggen dat het eventueel symbolisch is dat er een patroon in komt dat we 30 tweede worden. Hè. Dat is heel makkelijk om dat te zeggen, maar we worden gewoon een waarde klopt. Maar goed, er moet al een kenter in komen natuurlijk. En daar zit je elke sneu een heel eerlijk bol op te wachten. Over te wachten, daar werken we aan, maar wel dat er een keer valt. En, nou, dan moeten we nog maar het vizier op 1 januari Heerenveen.